we alweer een wille mij het oefenen. Dit jaar binnen we al heel in de Zwitserse Alpen en het voldocht goed. Dat er heel wat vreemde dingen baren zullen, kunnen je weer zien bij de uitvieringen. Want januari hebben wij de tijd nog om dit goed op de planken te zetten. Regisseur Hans had alleer goede ideeën om ons op de goede voet te zetten. Op de verkeerde voet. Sjoggen wie hem dan? Dat is wat ik vond haar op de site van toneelvereniging Noffelijk Theater. En in de studio binnen Kobi van der Bij en Trientje de Boer. En zij kan dus heel wat meer vertellen over het stik op de verkeerde voet. Welkom, dames. Dank u wel. Dank je wel. De titel van het stik verriet dat er al verwarring is. Maar lid echt nog een protte onder de verbeelding oer. Waar gaat het stik precies over? Het stik speelt hem inderdaad al in Zwitserland. In Alpen op een oude boerderij. Daar woont Angusta, met haar dochter Angelique. Angelique wil heel graag een man, maar dat slaagt het net zo goed. Ze had één hele goede vriend, dat is Angelo. En ze zullen together naar het carnaval. En daar begint de verwisseling al, want ze gaan dit hier omdraait. De ene als man en de andere als vrouw. En ze beziek je dat even uit op de oppas van Mem. Want Mem is net helemaal meer. Dus die moet wel wat oppassen. En dat slaagt het. Alleen daarna komt er onverwachts nog orengasten binnen. En ken ze net weer waarom. Oh, en kun je hem al wat meer vertellen over die orengasten? Of? Nou, daar wil we eigenlijk maar net te vol over vertellen. Want ze dan niet een hele verrassende vrouw. En dan vertellen we het hele stuk. Ja. Maar het is, er gebeurt van alles. Spannend ontleest daar. Ja. Dus, en hoeveel mensen binnen belutsen biedstik? Hoeveel spelers ga je hem? We hebben 8 spelers. Maar daaromheen zit natuurlijk de regisseur, sminkster, istekster, lood en jacht. Lood en jacht, ja. Decor. Ja. Daar heb ik altijd hulp bij nodig. Ja, en hoe lang ben je hem al met het stik ondergang, met het repeteren? In oktober ben we begonnen. En we oefenen 1 keer in de week. En we zijn ook begonnen altijd in mei. Dan hebben we het stik altijd al kleren. En dan hebben we het zwart in juni, juli. Hebben we er helemaal in. En dan ging iedereen op vakantie. Nou, en dan moest in september, oktober weer helemaal opnieuw beginnen. Je meisje kist een beetje meer, krijgt die. En dan moesten we helemaal weer opnieuw beginnen. Dus toen hadden we zoiets van, alle jaar, we beginnen in oktober, alle vakanties west, 1 keer in de week oefenen en daar alle jaar zien aan, 2 maand lang. En of jouw training of jouw maand. En eind januari dan gaat het los. Ja, nou spannend. Gaan er wel zin hoor. Ja, zeker. Ja. Altijd. Ja. Het blijft spannend. Ja. En de eerste keer dat we spelen, dan sting ik daar altijd achter neer. Dan denk ik, wat doe je eigenlijk? Ja, waarom ben ik hierom begonnen? Maar als je 1 keer last bent en jongen net het publiek bij, hè? En dat maakt het verschil. Als stond oefening best op een gegeven moment, dan zelf de grapjes wel wat jet. Ja. En dus is jongen heel spannend. Dan denk je van, leidt ze de meesten. En als er dan een lights komt, dat jouwt vleugels. En dat is misschien soms ook wel eens dat stinkt. Oh, we zien net toch dat ze hierom leidt. Nee, dat hebben we heel vaak gewoon. Dan hier op Kalmersweg natuurlijk, dus ik volg uit de zaal. En dan leidt ze altijd heel bot. En, maar dan ben je misschien ook wat uitbundiger. Maar wie ga ik wel platen spelen, dan kniezen ze wat stiekem bij, wat stil. Maar dan juist na die tijd van, prachtig, wie het mooi vond. Ja. Maar als de zaal geniet, en wie geniet natuurlijk ook op het podium, maar dat speelt een stuk lichter. Dat ze mij leidt je, mij dogen. Ja, klopt. Ja. En je toneelgroep zit in Kalmersweg. Maar spelen je hem ook op meerdere plakken? Ja. Dus net alleen in Kalmersweg? Ja, we spelen, jongens spelen we op het triemen. Maar een beetje spelen we ook op het triemen om 3 uur. En neem ik vreed in Waterswoord om 8 uur, jongens. En neem ik zaterdag in de Trijwarm. Oké, en dat zijn nogal verschillende plakken. Waar kan mensen de informatie vinden om te zeggen van, maar binnen nog kaarten trouwens? Nou, we hebben net een vrachtverkeer. Dus mensen kunnen gewoon om een sale komen. Kan daar een kaart halen. Kan ik pint worden, joh, dus dat is ook wel handig. En als ze echt nog informatie willen, dan kan ze altijd even op hun website zien. noffelijktegerre.nl. Dus daar staat alles ook wel op. En Huis ontvolder in West in de verschillende dorpen. Dus Roenum is wel redelijk bekend. Hoop je dat we er binnen. En ik zou zeggen, elke niet net stennen, maar hinnen, zeggen we dan altijd. Ja. Even naar de Westke even een voetzoek zezen. Want de kaarten binnen een tientje. Ja. En voor BN €5. Ja, BN onder mijn 16 hier €5.
Ja, en de kind contant betalen worden, maar de kind ik pint. Ken ik ben wel, ken allebei. Ja. Ja. En na de tijd, ik nog een stukje muziek of is het dan gewoon? Nou, het is meestal dat we na de tijd gewoon zelf nog wel wat muziek draaien. En gewoon voor de gezelligheid. Want het is heel de meesten komen kwamen er dan even zien. Vaak op het dorp en dergelijke. Dus mijn treffer kwam er. Dus die gezelligheid in de na de tijd sowieso. Ja. Als je je instekken is echt wel eigenlijk dat het een stukje verbinding is in het dorp zelf. En de man die vindt het toneel prachtig. Maar de man of de vrouw net, of kijk ons om. Maar ze gaat even gezellig naar het toneel. En we gaan dan verlasting erbij. En het is gewoon een stukje verbinding. Met elkaar praten. Ja. En dat vind ik heel belangrijk. Ja. Vooral in de dorp, elke keer werkt die een dag. En dan is het ook heel belangrijk dat je op die momenten eens even een keer met de dorpsgenoten praten kennen. Ja, zo is dat. Nou, dames, ik wens je een hele soort succes. Ja. Zat de jaren, het wordt prachtig. Ja. Zit ik net in. En als mensen nog informatie hebben willen, waar en wanneer als je hem spelen, kun je zien op noffelijktière.nl, denk ik. En dan wiest hem dat vanzelfs. Dank u wel en een soort succes. Nou, dank u wel. Tegen dank. De Weekend Nieuwsshow. RTV NOS.